Corona of net, meesten willen de boeten maar dit prachtige waar. Dat wie je het goed te vernemen bij botenverrier Anja in Grauw. Alle 60 sloepjes, zielboten en motorboten binnen al een paar dagen verzijn. We gaan even lekker een dagje zeilen. Er komen zo meteen vrienden van mij. En met hun zeil ik al 2 jaar samen hier vanaf het bedrijf. En het is zo'n mooie dag, daar kun je niet thuis blijven. Dus het ziet er geweldig uit. Het toeristenseizoen had trots de corona een minder start. Maar de laatste dagen lijkt de wetterrecreatie wat aan te loeken, zeker in dit hemelvaartsweekend. Meesten die bel je continu en eigenlijk bel je ze heel Friesland al. Dus we hadden al dat ze aardig wat bedrogen hadden hier. Maar bij u we zitten gewoon vol. Het zit overal vol. Heel Friesland is al maar bootjes. Je zou het net snel verwachten in de coronatijd, maar meesten willen toch even uit, even het wetter op. En het is natuurlijk een prima activiteit om even te doen. De wetterverhierbedrijven binnen boenen strenge regels om besmetting door het coronavirus te zien te gaan. Een gezin is geen enkel probleem, dus dat is maar ook onder één dak wennest. Dan kiest gewoon in een boot en dan maakt het net zo voluit mogelijk persoon. En daarnaast hebben we de maatregel maximaal 2 personen uit een verschillend huishouden. En verder houden we weer natuurlijk ook de maatregelen van 1,5 meter. 1 persoon in de receptie, handgoed desinfecteren. Nou, natuurlijk al die standaard dingen die het hele land op het moment doet. Alle hierders worden op een hicht gebracht van de maatregels. Ze moeten haar eroon houden, anders krijgen ze de boot net mooi. Coronavrij, dat doen we zeker. We houden weer de afstand, we zijn maar met z'n 4 in de boot. Dus we hebben plaats genoeg met een 10-persoons sloep. En alles is goed geregeld hier bij de receptie. Alles is coronaproof wat ons betreft. Het is toch wel oors, hè, met corona? Ja, zeker. Ja. Maar het is echt van alles nadenken wat normaal net hoeft. Maar je stikt de meesten houden er al een keer rekening mee en iedereen denkt om elkaar. En samen met we deze tijd met trok om. En onderwijs? Ja, we hebben aan met mij. En misschien moeten we toch een keer extra zwemmen, Joet. Maar zo lossen we het een beetje op. We hebben alles met mij norm. Het is een heel gepak.